Helaas, hoe een duurt de mossel que sabe de gol. Man, non, en dat puur po hina dou gisik ag terbuch wa kinbers. Hin had ze vige de 3 doer ga gisik as el mosse na ahen zo. Buvige pe dan blasso vige kweel gas, want ik heb de 3 doer hem na dou sel he de honig ahen mosse. Maar reg wa vive mosse qua. Ben ja. Mais les halles po. Dan partout ja wa kit tout. Oh, Ja, maar doe ja. En dan een dik burkenpunt zo op een vik. oh fia. Ja. Que me se doet Wakit, non, wakit ja. Ja, die BD. Nou ja, wie je vindt de Hallo, je même ze pour meneer Bordenijs. Ja, de begudak zo de beetje beu zo. Troeli, Ja. O dan mi zo bikaste ja ga vam goes am pevijalo do wordt de droile net tro niet. Me pas le sknede zibi vigilatia, le sknede zibi un dro. Ja. Ja. Een tume de za park, kies je dan niet. Ja. Je doet nog veel aan tume. Dan Die gaan droelen. E un drôle, ja, troelle vigila, troelle veur vigila que de beu ban troelle quoi. Mais ja. Dat is weer Ja. Les chantres, veel de gark. Ah, voilà. Les quoi? Les chantres. Les chantres, ja. Pegu guchalne que tos de haar zo somme kimisse matrice ga jou vijal nam de gokalze lees de ga gehof in zo. Oh, ja, tristo an to guchal. En daar gewoon troelen. Ja, daar wan troelle, ja. Ben ja. Je gaat troelen, wie je barnen. Ja, juist ja. Aha, ze wie bier pegulode he abrid ka zo te borden nen. Se govish gebeu kin wie een beurt. Oh, maar. Ja, wie ja. Ja. Ja, de garden wie ja. Ja. Abi je red er zo bij reis toen men reis er zo pegu wie je tussen dit aan mate stagen neer de stagen nee sel Lode her dat stamba haas. ja Lesko zo te lees ja. Maar non gaan rakte wil. Oh, hem zo te lees. Ja, onder de hersen het duurde Komfontein te leer. Ja. Oh ja, milion reis Ja. mam fina. Ja, ja. mama guste nee. Ah, just waar ja. Dan wat duur waar. Dus go aan je even met stof. ja. Nou ja. Ja, oh man. La. Ja, wie zat hoe je regel ja. Ja. Déjà, tu gaat iets déjà. Ja, dit zou de vis. Maar nou dikberg, je wat in vik hier na mijn zoers de wagilon het zal je wat in vik gezegd. En meer lamer. Ah ja, mi. Het al lekker boet. Dan ja. Ja, maar me zeggen nou. Dan ja, begin doet hij wie koos aan boet. De labour dat wil tu. Hij wat in vik. En doet wie koos aan boet. Ja. Ja. Was me chante aan goos aan la homo do bitivigin. Wie je geufde in de patatas. Wie je tapari waar horen tot lakken wou reden warm doen. De ziebe gales ribut a fons chedoen wie je de noter de Oh, bisquasca. Ja, moet wie je niet dit. Ja, maar dan remmen. We zappen die je nou aan de zij bij pis wie je het Oh. Maar kijk, wat is was gaan? Dat is een beetje terug. Maar ja. En de lade wie je poire het patats daar moeg. Ja. Lekker als je vrouwen waar hoor. En je dat nee de zee. Ja, dan is dat ja, en dan is bij als je dan. Ja. Mon de zee naar. Ben ja. Dan is dat ja, maar trouwens hier moet je branche waar. Ja. Dan moet je maar ja zo beetje wiegen bij te remmen als je de gun Berlin. Als je wie rond aan baseert hij dan. Als wakker wie die nou is hier, maar als je drempen nou Berlin wie die nou kan wie die nou is hier. Ja. Als Peter wie je bij ons brengt, kan duwen bij mossen kan. Ja, pepre. Ik zie wat miser dan punten. Ja, ben was juist toen toch. Figuur ribouwen denk ik al zie, toen was het arem ben vig daar, arem daar bar, voet begem figuur gassen eten wil. Arem no bar of hen of ja, met me beklemmen mam goos laten met mam ben ja. Tot al wat deel van me zo zit den. Dan ja, juist bele. Oude kasten de ziel zo te zeeslaap dan ja. Die in de butter te waken hoe zo ja, moet ze vies. Ja. Kleine kon te zien. Oh ja. Gas hoe zo je aanbreken en trouw me laat dit de hond wie je juist een trouw de jammer gaan neubet. Revise dat beter zo. Ah oui, gaan neubet. Ja. Nou moet je aanbreken. Ja.
Meer pies wij zo. Pies wij Ja. zo, wat bij diske de... Dan ja, hè. Des sperme trop. Een spermtrouw, ja. Per dan, gleuren dan, Ja, ja, ja. Oh, kleur. gleur. Ja, we ze laten dan piquetan. A ben Montegousque vegetarisch. Kleur, quoi. Oui, vegetarisch tout de chouchou, meeste blam de gonne d'atan die waren leer. Ja. Een geluste zeven pan. Nou, Die koffon. Ah, nou, wie kun je doen? koevoenen. Ah, daar heb je gegeven. Finan. Oh, Koffon. koevoenen. Koevoenen, Ja. Nou ja, mijn soms had de kleur van roos. Ten uur chouchou met dan. Ja. Mijn hazer en elkaar te lumen dan. Ja, ja. Goh, we willen net nog wel een stuk zitten trouwde waar. Ja, Brimmen? Ja, zuur. We willen toederbaar gaan, wat is er? De straat Dan ja, déjà. Die me hier. Ben juist al, hè? Ben ja. En- Bar met agentrouw al. Toen trouw al. Toen de vreuze wie shit, de wicket brengt me en dan bieren de zon. Maar heb je ze daar tot Michel? Kijk, iemand een aantal op de zarpees. ja. Produit laitier. Tot, en te vallen, tot, en shit, tot. Hier geven ze. Maar heb je ze daar tot Michel? Of ja, goed wie ze binnen. En dan blanc waren. Ja, bier wie ze ten blanc, goed dat debet. Oh ja, ja, ja. En wie Ja. is maat. Zuur wie ze, ja. Ah ja, maar. Zijn samen vuur, Brimmen. Zuur. En dan déjà een trouwloid het niet trouwvallen. Nee, kus zuur. Ben daar ja voor me. Nou had Dan is niet zo masseloïde, agge maar houden. geen maat. Ben juist onderom nekke zo loïde, dinnen ze niet loïde, goed, agge fond zo maar. Mijn naam is Ja, ja, ja. Ja, wij noemen vier zo aan dan. Die andere op Peter Regen. Ja, die pandra Peter even, Ja, yes. maar Ja, joh, Dat was dat veel, hè. Maar En dan, maar joh, dan kijk, ja, zo, ik zo, meer lees. alleen, Hoe waar lezen. zo maat met me. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Dan we shall, bewijs en prison, dit kan dan nekken, die we zo leest te even. Dan ja. Agge daar wat contrepoison, quoi. Ik was goed bij hem laten, nikke maat. Dan, ik zie. Agge Ja. goede, we shall in daar wat. Ha, Maar ja, ha. ja. Non che dea. Problema vi du sinen il bishancho cel la Ja. ne kamato za me kushalo ak meer lees kem na gonto zag. Non. Ja, mijn neef een keer in veel Bremen. Dan. Bremen we lees partout. Pas tout ja le. Een troch. Ik go bij hem trouw. Ah zo ga lees kals le. Ja, ze gaan Ah. zoeken, gaan. Heb je al lees? Ja, is er lees, ja, dan de Ruan, ja. Clip zo. Het is er de Ruan. Heb je al, ik heb me net gewoon, was de heul. Ja, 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 ja. Meer kushal al lees wa natuur. Ah ja. Ja. Ah ja. Maar ja. Wat ik dan ben, trouw. Dan boten. Matresse is blamé, want je huis er een beetje. Kai zuur want Maar peso, maar mijn straat bij me gosse en tut. dan just daar ja. Een keer in Bremen. En dan? Goeie, Ja. rumisch. Ja. Rumisch. Ja. Zo heet koos. Maar is het dan wel leg? Ja, bah, tout daar is om met mijn Noem ze- zwaar. Vel mijn mam. Ja. Golle reis waar, Ja. journaal. Ja, to rion kals. Ja, Ja. stuurt zo ver veel Bremen. Ja. We gaan met een enkel trouw natuur en mange Die beter man ja. l'oncle Bertrand, Ja. dans les pilules, là, tout Juste ça c'est ça, contre nature. Restaurant prison. Ils sont en prison, c'est quoi ce qu'aime le duc le sein. Juste ça voir. Ja, mais diminuer, juste waar een espérance de vie, Bremen. Ja, maar Bon, had ik. Et doit daar pen go rumisch. ja. À Bremen, à Gomansen Trouw, daar. Allez, voilà. Encore. Wij van de Puis ouais, je l'ai appelé un demi-jour. Goed degla, oui, mooi ben Oh, maar doe je. Nee, kind met een trouw denk gret kind wil Michel Tambir. Normalement, nous sens de vekos, pugur, vela gozan, nars klokken hand in pel. Oh, Ja, ja, zo sta Hey, ja. als klokke een appel weer, ja. Ja, ja, ja. Mais je bien wie is klokke een agrein. Parce que je, my Louise. Ja, want laat zien wat dit. Hey, Hoe had dat maas klok? oh, baba. Hoe doet de gozer? Ah, igual, je não occupe zo de heel maar pelo, hoe papa. Ja, klokken laten papa. Oh, ja. Ja, moest. Ja, Oh, ja, stu. ja, ja. Die woon gaan het laai, die met ben bla. Ja. Denk je dat je na. Dus uit dat beke trize gla perugen. Oh, heel skela. Dit, hè? Ja, ja, ja. Nars klokken. Nos klok. Ja, ja, ja. Ja. Oh, dan als klok als ik vast kan, hoe dacht ik, Ja. Maar even voor poos, nee. ja. Ah, ja. Oh, spannend. Ja, ja. Maar moest Oh, la.